Hi, my name is Vincent Everts. I'm the Trend Watcher, and this week there's news about blockchain, there's news about gadgets, there's news about Tesla, controversial, and there's also news about the Dutch and how they live with their digital life. I'm first going to do the English news and then the Dutch news. So first, about the Blockchain Innovation Conference. We have a case there about Koopman, and it's all about going from proof of concept to real production. And Koopman is a big logistical party going all over Europe with cars, and they've started a VIN database. They've done a VIN database on the blockchain, and everybody's working together. I'm having an interview with Frans Kempen from IBM, and he, with the CEO of Koopmans, is going to present it in the case. They're going to also do a technical explanation, an architectural one, and also Frans is going to be the leader of the tech track, because he's really good in talking to techies and talking to business people. He also works with Bitcoin Wednesday, which is really the very techie people, and he's really good in bridging the gap. So it's a very interesting interview. Secondly, I was the chairman of the Chatbot conference in Utrecht this week, and it was about 400 people, lots of interest, how to reduce 80% of the conversations and use artificial intelligence and chatbots with them. And I had two interviews for you. One is Maarten Versteeg and Phil Parson from Booking. They built with 20 people, they started to build a chatbot, and they now do 50% of the English news, and they're telling you how that works and how it goes further. They have 1.5 million bookings, really interesting. And I talked to Professor Eric Postma, and he is an artificial intelligence and machine learning professor, and he talks about the trends and how fast it will go. But to reduce conversations, human to human, inside companies with 80%, he thinks that's perfectly possible. Third news is about Changes, the conference, which comes the 4th and the 5th of May, interesting day, in Amsterdam, and it's all about cryptocurrencies and also about uses of blockchain. So, of course, I'm organizing my own Blockchain Innovation Conference a month later, so I'm going to look for some interesting speakers and interesting cases to see what we can do with him. If you use the code Vincent, you have 40% discount. So if you have time, go there. And I have an interview with the founders, and those are two Polish guys who are really smart, and they organize a very professional conference in Amsterdam. Then we're going to Dutch. Dan een filmpje over de Nederlanders en hun digitale leven. Ik heb ze gevraagd naar hun paswoorden en hoe ze die gebruikten. Nou, ze vinden het allemaal ongelooflijk belangrijk. Ze willen niet het paswoord geven, maar ze zijn al jarenlang hetzelfde. Ze vinden het belangrijk, maar ze doen er heel erg weinig aan. Dezelfde paswoorden worden overal gebruikt. En er is een groot onderzoek geweest en ik ging daar even wat mensen naar vragen. Het onderzoek is heel mooi met allerlei infomercials. Hoe mensen met een wachtwoord omgaan, of ze hem uit hun hoofd leren of opschrijven. Hoe vaak ze veranderen, hoeveel ze Facebook gebruiken en eigenlijk wat ze nou zouden willen. En dat onderzoek is door IDIN uitgevoerd. Dan was het erg leuk deze week om met Mark in de auto te gaan, Mark Heining. Ik had gevraagd met een autopilot die ik makkelijk kon misleiden. Dat betekent dat ik een eindje kon rijden zonder dat ik nou mijn handen aan het stuur moest hebben. En Mark vond het interessant. Hij is met mij meegereden. We hebben daar een leuke video van gemaakt. En hij heeft daar nu een kolom over geschreven. En hij vindt eigenlijk dat gewoon belachelijk. En dat mag helemaal niet. En hij vindt dat Tesla veel te makkelijk te misleiden is. En dat er iets aan gedaan moet worden. Nou, ik ben daar niet mee eens. Ik vind dat er geëxperimenteerd moet worden. En dat natuurlijk wel gewoon de software goed moet zijn. En dat daar een tools moet zijn. Maar daar hebben we ook de RDW voor. Maar het was inderdaad interessant dat elke 30 seconden die handen aan het stuur. Dat heb ik nu weten te omzeilen. En dat vindt hij helemaal niks. Ik praat met een student, praat ik erover. En ik heb daarna een half uur, hier praat ik eigenlijk over van hoe ik nou eigenlijk zie hoe autopilot zich gaat ontwikkelen. Waarom mensen eigenlijk veel gevaarlijker zijn, omdat ze altijd met hun smartphone bezig zijn. Dus daar kan ik echt een beetje mijn ei kwijt waarom ik er zo mee omga. Ik vind dat we moeten experimenteren. Dus wat dat betreft een mooi controversieel onderwerp. Als laatste praat ik tijdens de chatbot-conferentie nog met Elvire Jaspers, die We Are Brain, en die heeft onder andere de Heineken-case gemaakt. Allemaal chatbot-voorbeelden. En je hebt allerlei mogelijkheden om met chatbots aan de gang te gaan. Je kunt Google gebruiken, en dat is eigenlijk gratis, of een paar euro's.
En je kunt ook gewoon voor 100.000 euro een mooie chatbot laten ontwikkelen door de marktleider. Nou, met meer of minder zelf doen. En zij praat daar op een interessante manier over Heineken en hoe Heineken daarmee omgaat. En als laatste mijn favoriete gadget voor een website. Ik vind het ontzettend fijn dat je kunt chatten op een website. Maar dat je dan ook meteen, dat degene die dan, als je op een gegeven moment hulp wil hebben, dat die ook mee kan kijken en mee kan browsen. En Surfly is dat een geweldige tool. En ik heb ze ondervraagd. Ik heb degene die dat heeft ontworpen, dat bedrijf, Nicolas Pij. Die heb ik een demo heeft hij gegeven. En hoe die daarmee omgaat. En het aardige is, deze chatbot kan geïntegreerd worden in alle websites zonder enige vorm van integratie met de back-office. Je kunt er gewoon mee werken op een hele simpele manier. En je hoeft daar de back-office eigenlijk helemaal niks te veranderen. Dus integratie is minimaal. Dit is het nieuws van deze week. Echt leuk controversieel over Tesla. De blockchain applicaties die zijn echt hartstikke interessant. Die worden echt gewoon goed gebruikt. Enjoy King's Day tomorrow. En we zien elkaar volgende week.